Het was vrijdagochtend gezellig druk bij de school in Heide. Voorzitter Wim Peters van Venray Bloeit was erg blij met de komst van de fleurige bloembakken. We zijn vorig jaar in Venray Centrum begonnen met bloembakken. Die zijn erg goed ontvangen. Mensen vonden het een aanwinst voor Venray Centrum. En dit jaar wilden we ze uit gaan breiden en toen hebben we bedacht van de kerkdorpen. Want Venray Bloeit is voor de hele gemeente Venray, voor alle inwoners. En toen zijn we met de dorpsraden overleg, dat is de koepel van alle dorpsraden, gaan praten. En die hebben dat zeer enthousiast ontvangen. En dit is het resultaat. Wat is de functie van deze bloembakken? Is het een uithangbord in Venray? Of? Ja, Venray Bloeit zorgt voor de promotie van de gemeente Venray in alle facetten. Ik zeg altijd van de wieg tot het graf en alles wat er tussenin meemaakt. Daar hebben we vertegenwoordigers in Venray Bloeit. En de functie is vooral van, je bent in de gemeente Venray. En de functie voor de kerkdorpen is, als mensen hier komen, dan weten ze meteen dat ze in Heide zijn. Want de namen van de kerkdorpen staan er ook allemaal op. En waar komen ze nog meer te staan in de regio? In elk kerkdorp staat er tenminste één. In een aantal kerkdorpen die hebben ervoor gekozen om meer bakken te doen. Net zoals hier. Hier staan er 2. Maar ook in Wansum bij de brug staan er 2. Bij Tante Jet aan de Maas staat gemeente Blitterswijk. Nou, elk kerkdorp vind je tenminste 1 bloembak met Venray Bloeit en de naam van het dorp. En soms hebben de mensen ervoor gekozen om de naam in het dialect op te schrijven. Oké. En er zijn veel kleurrijke bloemen, maar weet u ook welke bloemen er ongeveer in staan? Nee, dan sta ik even met de mond vol tanden. Maar die bloemen zijn samen met Livra, ook, wij werken met bijna alleen maar Venrayse ondernemingen. Door Livra samengesteld met boer Hans. Boer Hans is degene die in Venray Centrum de bloemen verzorgt en de bakken water geeft. Het is een kleurrijk schouwspel geworden. Er zitten ook in elk tenminste een geurend kruid in. Maar vraag mij niet welk, want er zitten 28 verschillende bloemen in 1 bak. Dus, en ze groeien allemaal nog een beetje hoog, vandaar ook dat er een rekje in staat, zodat ze ook stevig staan. En hoe zijn de reacties op deze bloembakken? Nou, vorig jaar waren ze in Venray Centrum geweldig. Ze staan nu sinds een paar dagen al op de plekken en we hebben al heel veel positieve reacties dat het een kleurrijk schouwspel is en gemeente Venray waardig. En wat vindt u er zelf van? Ik vind het heel mooi en heel kleurrijk. En we gaan kijken volgend jaar of we nog meer kunnen doen. Want in Venray Centrum, daar hebben ook nu een aantal horecaondernemingen hun eigen bakken zijn beplant met dezelfde bloemen. Dus je krijgt een heel mooi geheel. En dan gaan we kijken volgend jaar wat we verder daarmee kunnen doen. Overigens is dit maar één van onze projectjes die we met Venray Bloeit doen. Maar het is wel een heel zichtbaar project. En dat is belangrijk. Gemeente Venray die bloeit en dat moet zichtbaar zijn.